Dan gaan we terug met de zaak van Jan versus Visausslag het Foontje. Jan wil mij het personeel 3 dagen naar het Hoenekopfestival XL. Mij onder andere doellezen, Jet Izer, Hondje Gouwers, Volgas, Frederik de Zwatte. Zwetser, Bounty Hunter, Sjoerd en Las Bandidas. En vanzelf de Hoenekop. En op de snijs een springkessen. Ja, En dat is speciaal voor de band. van de lollyfretters. Meneer Jan, ik ga hier een bijstrafblad van jou lezen. Zuiver indrukwekkend. Jo, worden bedankt. 3 dagen vrij. Dat kan natuurlijk niet. Je hebt jong ik wel eens door ambtenaren, je. Wie was het waarmast? Met die kutkaarten. Wat zei je? Ja, komiekaart. Stek ze maar weer de zin in het kind. Ik zou maar oppassen, anders gaat je aan het mol. Aan het werk en net naar de hoenekop. Waar naar de Hoenekop? Ik zwaar ervoor dat iedereen opstaat. Ze zitten al hier achter mij, dus ik bepaal je wel even. Godverdomme, net raar horen. Die man is gepassioneerd door het Hoenekopfestival. Ik denk dat ik maar gauw wat kaarten bestel op hoenekopfestival.nl. Stelt je pijnlekkers. Hoi,